Kom jij hier wel vaker? Ja, ik ben hier stamgast. En wie ben je? Ik ben Antoinette en ik kom uit Schravenpolder. Lust jij een echte Zeeuwse mocktail? Ja, heerlijk. Super, dankjewel. Als ik jou vraag een geluksmomentje, iets wat je gewoon van je leven niet vergeet. Wat zeg jij dan? Mijn baan. Wij richten eigenlijk grote dingen in. Zorg, recreatie, onderwijs, office. En ik ben er eigenlijk begonnen als stagiair. Ik heb daar 2 keer stage gelopen. Als wat? Als accountmanager. Ja? Dus eigenlijk, Dus dan moet je klanten binnenhalen? Klanten binnenhalen, klantgesprekken voeren. En uiteindelijk natuurlijk achter de schermen je offertes opstellen en met de klant bespreken. En ja, het gaat Dat zijn belangrijke dingen, Ja. want dat mag niet te goedkoop zijn. Nou ja, dat ligt eraan wat de wensen van zo'n klant zijn. Het kan natuurlijk om hele grote dingen gaan, het kan om losse producten gaan. Dat varieert natuurlijk per aanvraag. Maar goed, ik ben toen na mijn stage kreeg ik een baan. Daar heb ik ja op gezegd. Ja, je moet daar wel echt naartoe groeien, zeg maar. Je kan niet zomaar even iets verkopen. Je moet er wel ergens verstand van hebben. En toen eigenlijk na een jaar, toen werd ik eigenlijk een beetje in diepe gegooid van joh, we hebben hier een klant. Een klein totaalprojectje was dat. En als je die dan binnenhaalt en je krijgt er zoveel waardering vanuit je werk en vanuit de mensen in het bedrijf. Ja, dat doet je goed. En dan ga je volgen je moet door naar de volgende opdrachten. Dus er kunnen nog zoveel klanten komen die jij binnenhaalt. Die eerste die blijft speciaal. De eerste blijft echt speciaal. En helemaal omdat het niet één product was, maar gelijk een mini totaalproject. Het was eigenlijk een kantoor of een garage. En die hebben we om laten bouwen tot een kantoor aan huis. En daar hebben we eigenlijk alles geleverd. Als je er voorbij rijdt, wat denk je dan? Ja, als ik voorbij rijd, denk ik van kijk, dat is wel mijn geluksmoment van dat heb ik toch als eerste maar opgeleverd, alleen, zeg maar. Dat heb ik toch maar mooi voor elkaar Heb ik gekregen. mooi voor elkaar gekregen, ja, super, daarom. Ja, dus dat was wel het meest toffe eigenlijk daaruit. Ja. Ja, ik kon nooit meer iets aan tippen. Nee, ja, tuurlijk, weet je, naarmate de jaren krijg je ook hele leuke projecten erbij, maar je eerste blijft altijd bijzonder. En helemaal als je dan een tevreden klant hebt, enthousiaste klanten die blij zijn, ja, daar doe je het uiteindelijk voor. Wat betekent geluk voor u? Ja, goed gevoel hebben in evenwicht met je omgeving. Yeah, happiness. I say it's just whatever makes you smile at the end of the day. That's probably a good idea of happiness. Ja, toch mijn vrouw en gezond blijven. Dus ja, dat is het enige. Voor de rest, je wordt ouder en een beetje wijzer. En dan ga je meer genieten. Wie zit er naast mij op de barkruk? Simon uit Kruiningen. En Simon, lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Lijkt me wel lekker. Ja. Alsjeblieft. Ik ga eens even proeven. Eerst even proeven. Ja, eerst proeven. Heb je goed gedaan. En proef je de Zuiterik. Die komt later. Die komt later, hè? Simon, als het gaat over geluksmomenten, grote of hele kleine, lang geleden of kort geleden, waar denk je dan aan? Nou, zorgen voor. Ik ben ook mantelzorger en daar word ik blij van. Dat zijn echt mijn geluksmomentjes. Een blij gezicht wordt mijn hart blij van. Voor wie ben je mantelzorger? Ik ben mantelzorger geweest voor een tante en ik ben ook mantelzorger geweest voor mijn schoonvader, die is overleden, en nu nog voor mijn schoonmoeder. Ja. En dat doe je naast je werk? Dat doe ik naast mijn werk. En op welke momenten? Op de momenten dat ze me nodig heeft, dan krijg ik een telefoontje. En dan is het van, wil je? Maar ik ga ook met haar de stad in. Voor een bril, voor ondergoed, maakt allemaal niet uit. Ik moet mee naar de ziekenhuizen. Echt gewoon, dat is een vertrouwenskwestie. Ze geeft gewoon zoiets van, een ander hoeft het niet te doen. En soms wel eens belastend, maar als we dan terugkomen, worden we blij van. Je kunt het goed combineren met je werk. Ik combineer het met mijn werk. Ik heb zelfs dat ik er verlof voor neem. Als zij naar het ziekenhuis moet, neem ik er vrij voor. Ja, dat zijn mijn geluksmomenten. Dus de momenten dat je met haar op pad bent. Ja, het zorgen voor. Zorgen voor. Zorgen voor. Dat is iets dat bij mij echt bovenaan staat. Ja. En het bezorgt haar misschien ook wel een geluksmomentje. Dat weet ik zeker. Dat weet ik zeker. Ik heb ook gewoon een speciaal plekje. En ja, dat is ook voor mijn werk. Als klanten tevreden zijn
en ik ga tevreden van mijn werklocatie af, ja, dan ga ik eigenlijk met een blij gezicht mijn bus in. En ik denk van, ja, dan kan de dag niet meer kapot eigenlijk. Ja. Dus dan heb je eigenlijk heel vaak geluksmomentjes. Bijna iedere dag. Maar dat is ook, ik sta ook heel positief daarin. Ik 's morgens ook van, ik heb geen ochtendhumeur of zo. Van, ja, en dat vind ik ook wel gewoon heel belangrijk. Maakt me niet uit. Zo kun je wel 100 worden. Ja, dan kan ik 100 worden. Ik hoop wel iets eerder te stoppen met werken. Zodat ik nog meer van die geluksmomentjes mag gaan doen. Oké, nou neem nog een slokje. Ja, dankjewel. En let op de zoutrik, hè? Dat gaan we zeker doen. Geluk is waar je blij van wordt. Je liefde in je gezin, de liefde om je heen, de liefde van de natuur. Een heleboel dingen. Als ik 's morgens met mijn kopje koffie zit en met mijn boek en mijn vrouw komt binnen en zegt van, schat, ik kom hier naast je zitten en zo, weet je wel. Kleine dingen, zo. Samen zijn met degene die je lief hebt. Dus met mijn gezin, mijn man, leuke dingen doen. Dat is geluk voor mij. Wie zit er naast mij? Monique de Jonge. Uit Middelburg. En Monique, lust jij een echte Zeeuwse mocktail van Veerle? Vast en zeker. Ja? Ja, ik ga hem graag proberen. Dankjewel. Dankjewel. Ik zou zeggen, neem een slokje. Ja. Het ziet er al heel aantrekkelijk uit. Lekker. Een klein, piepklein geluksmomentje. Maar als we het over geluksmomenten hebben, kleine of hele grote, waar denk jij dan aan? Ja, dan denk ik eigenlijk direct aan, nou eigenlijk alle kinderen brengen wel geluk, maar onze jongste zoon, die is 15 en die zit in de band Man. Hoe heet hij? Man. Nee, hij? Hij heet Tim. Tim. En hij is de drummer van de band. En zij mochten recent optreden in Amsterdam in de Q Factory. En ja, dat is natuurlijk een jongensdroom. En daar stonden ze in het voorprogramma van The Wild Romans, de band van Weil en Herman Brood. Ja, en daar komen de jongens op. En want je was erbij natuurlijk. Ik was erbij inderdaad. Ze werden aangekondigd door Koos van Dijk, de voormalig manager. En ja, als je dan die blije gezichten ziet en ook wel gespannen natuurlijk van wat gaat er gebeuren en vindt het publiek het leuk. Nou, toen werd er gejoeld in de zaal en geklapt en dan sta je daar als trotse moeder. Ja, dat is een en al geluk. Ik kan niet anders zeggen. Dat was toen ze opkwamen. Maar toen ze hun laatste nummer deden, toen wist de zaal natuurlijk pas ja, wat ze konden. Klopt inderdaad. En hoe was dat? Ja, ze sloten af met, bijna sloten ze af met Saturday Night. Dat nummer hebben ze opnieuw mogen opnemen. En ja, toen dat ingezet werd, zag je iedereen met mobieltjes in de lucht. En iedereen ging het meezingen, want ja, dat kenden mensen natuurlijk allemaal. Ja, dat was heel bijzonder. En moeder steeg bijna op? Ja, ongeveer wel. Ja. En wat zei je na afloop tegen hem? Ik heb hem alleen maar geknuffeld. Ik kon eigenlijk niet zoveel uitbrengen op dat moment. Het gesprek kwam naderhand pas. Het was echt eerst... Maar hij is 15. Wat zei hij? Wegwezen? Nou, nee, dat accepteert hij nog wel. Nog wel. Ik weet niet hoe het over een paar jaar is. Dus nog een geluksmomentje. Ja, ja.